Um, First, I want to tell something. I have to talk English because then the subtitle is English also. So first I have to begin in English. So maybe later it's gonna be okay, but we shall see. Hey, Reisi. En Silke. Wauw. Dit is cool. Hey. Wauw. Vet goed idee. Vera en Tyrone. Wow, ik al vet lang. Ja, klopt. Het is er altijd heel eng. Kom. Goed zo. Ja. Hey Yveske. Kom maar. Bella. Mamke. Daar is Boukje. Hey. What's up? Hey. Bella. Wel, kom. Mamke. En Boukje. Kom maar. Hey.
Nou, kom. Ben ik weer. Wauw. Sally. En Elvis. Goed zo, jongen. Mooi. Ja. Nou, zei ik toch? Zeker. Dit is ik heel mooi. Hé, Rijntje? The other side of the camera. Hey, Yveske. We gaan hier naar meten. Measure the horses. And first I want to measure her. Silke. Oh, nou, die staat nog vast nog. This is for the English people. Zo mijn lippen. Yay! That's me. You too? Zei iets. Oké. Dit is Boukje. So, Ian 44 and this. I don't know how to say it. We don't use it. Bellen. Bellen? Goed zo, daar. Goed zo, daar. Whoa. Oh, the other side. Hey, blomke. Doe jou zo niet zo, nee, zo. Oh. Ja, ik denk. Okay, now we know. Bellen. Goed zo.
Eeuw. Daar weer. Zo. Daar weer. Niks. Nou. Yveske. Een beetje. Oh. Nou. Ik denk toch echt dat hij nou rust is. Hele rustig. Dus, dan ben ik rustig. Oké, dat was ik net toch?